vandaag in Recepten van Topchefs hadden we het genoeg om in de keuken te staan met chef de cuisine van Château Sint-Gerlach uit Valkenburg aan de Geul, Otto Nijenhuis. Maar je staat hier samen in beeld met jouw zoon. Sven Nijenhuis, van harte welkom. Jij was hier eigenlijk al heel de dag welkom en ook achter de schermen heel actief bij de opnames. Gebeurt dat vaker dat hij achter de schermen actief is? Ja, natuurlijk. Ik bedoel, als we samen dingen doen, dan is hij er vaak bij. Want hij heeft natuurlijk ook de interesse voor het vak. En ja, zo is het een beetje gegroeid. Wanneer merkte je dat als vader zijnde aan Sven? Van, ja, dat is toch wel een beetje een serieuze liefde. Ja, inderdaad. Nou, ik merkte het eigenlijk al heel vroeg toen hij als kleine jongen al in een wasbak aan het koken was met een lege pan met een soeplepel. En daar was hij aan het koken, zogenaamd. En toen ik chef was bij Juliana in Valkenburg, toen hij nog als klein manneke, toen kwam hij al heel vroeg kijken en kwam hij daar eerst stofzuigen en later een beetje de keuken in helpen. En zo is het eigenlijk een beetje gegroeid. Ja, je hebt jouw vader meegemaakt, je hebt dat mogen zien in die tijd. Ja. Wat weet jij je daar nog van te herinneren? Maar toen ik heel klein was, natuurlijk weinig alleen van videobanden of dat soort. Maar van Juliana zelf inderdaad, ja, dat ik inderdaad, op een gegeven moment ben je begonnen en op een gegeven moment stofzuigen zo was dan leuk. Maar ik vond het meer leuker als ik een kist spinazie zou krijgen bij wijze van spreken. Al dat ik al dingen mocht doen, al dingen aan mocht raken, al dingen ruiken. Op een gegeven moment leer je al dingen proeven voor het eerst. En zo krijg je eigenlijk als spelende wijs rond die leeftijd al steeds meer interesse en liefde voor het vak. En steeds meer gevoel en je krijgt het wordt steeds breder. Er was geen moment in jouw gedachten dat je denkt, ik word bloemist of boekhouder? Nee, ik heb eigenlijk van jongs af aan altijd wel geroepen om het te doen. En ja, het is natuurlijk altijd van ja, is goed Sven. En tot een gegeven moment de keuze echt komt. En ik ben wel altijd vaak genoeg ook gewaarschuwd natuurlijk. Want het heeft ja, toch wel? ook Door je vader? En dan kijk ik even naar jou, Otto. Ja, natuurlijk. En kijk, je wilt, hij ziet natuurlijk de mooie dingen. En het is een heel mooi vak. Maar je moet natuurlijk wel de hoop voor later weekenden werken, 's avonds werken. En ja, als je dat mooi vindt en als dat je passie is, dan is het ook niet erg. Dus toen hij daadwerkelijk, toen hij 16, 17 was en koos voor het vak, nou, ik zeg, nou, ga eerst maar eens even bij mij bij Gerlach. Ik werkte in die tijd bij Gerlach. Ja. En nou, kom eerst maar eens een tijdje eerst in de afwas. Nou, heeft hij eerst een paar maanden in de afwas gestaan als vakantiehulp. En daarna is hij bij mij in de keuken gekomen. En ja, hij wou toch kok blijven. En toen is hij met de opleiding begonnen. En toen heb ik gezegd, dan moet je dus niet bij je vader gaan werken. Je hebt hem niet bij je gehouden? Nee. Hij moest van jou uitvliegen? Ja. Maar dat wilde jij ook, Sven? Ja, dat wilde ik zelf ook. Dat is natuurlijk ook mooi om dan ook meerdere bedrijven te zien. En ja, waar ben je naartoe gegaan? Ik ben het eerste jaar begonnen bij restaurant De Leuf, in Boksberg. Daar heb ik mijn niveau 2 heb ik daar behaald, kok. Heb ik 2 jaar dus gezeten. Dus daar ben ik begonnen inderdaad met koken. Maar daar hield het niet bij op, je bent nog verder doorgegaan. Klopt, daarna ben ik mijn niveau 3 gaan doen, zelfstandig werkend kok. Ben ik naar Da Vinci, Maasbracht gegaan. Daar heb ik ook 2 jaar gezeten, dus daar heb ik ook mijn niveau 3 kok, zelfstandig werkend kok behaald. En toen ben ik eigenlijk als chef de partie, of aankomend chef de partie eigenlijk, besloten om ook Limburg te verlaten. En ja, eens kijken naar een grote stad. We zaten toevallig eigenlijk te eten bij Ivy. Ik zei, nou, dit is eigenlijk wel wat ik wil. Gewoon eens hier gaan kijken, hier eens gaan proeven, hier eens gaan ervaren wat het in een grotere stad is. En hoe verschilt het? Hoe is de sfeer anders om in te werken of om voor te koken voor die gasten in de grote stad? Ja, je merkt wel op bepaalde manieren verschil. Maar je merkt wel dat overal is natuurlijk gewoon overal is belangrijk wat er op bord komt te liggen, dat de smaken goed zijn. En je merkt wel in een grote stad natuurlijk drukkere lunches en allemaal een stukje sneller, mensen hebben haast. Maar ik heb er 2 jaar eigenlijk met enorm, of 1 jaar bij restaurant Ivy ben ik begonnen. En vervolgens ook nog doorgegaan naar Parkheuvel? Ook nog een jaar Parkheuvel, daarna en ook Rotterdam. Dat zijn sterrenrestaurants die je daar noemt. Ja, Otto, sterrenrestaurants. Daar heb jij ook voor mogen werken. Ja. Tevens heb je ook een ster weten te behalen. Ja, klopt. In die tijd dat ik chef-kok was bij restaurant Prinses Juliana Valkenburg, heb ik de 2e ster in die tijd gehaald als chef. Dus dat was wel een, dat is natuurlijk ik was een jonge jongen, ik denk het jaar of 33 op dat moment. Kijk je daarop terug, als je zoiets gebeurt? Ja, het was natuurlijk uniek. Toen in Nederland waren 6 zaken met 2 sterren, waarvan ik er 1 was. En het was toch wel iets, dat realiseer je pas later eigenlijk. Dan denk je van, het was toch wel dat was ook een toptijd. Als ik nu zie jongens wie allemaal gewerkt hebben bij Prinses Juliana en wie nu echt de grote chefs in Nederland zijn.
ben je toch wel trots dat je daar in ieder geval hebt mee mogen werken met de jongens. Hè? Zoals Frans van Geurt wat hij zegt. Ja. En, die hebben vroeger bij mij in de keuken gestaan. En hebben zich zo ontwikkeld. En ik vind het leuk om te zien. En nu jouw zoon, nieuwe generatie, kijk wie daar in de keuken staat. We gaan nog eventjes terug in de tijd. 1990, het behalen van de titel. SVH Meesterkok. Ja. Hoe staat dat nog in jouw geheugen? Ja, dat is natuurlijk in ons vak is dat het hoogst haalbare wat je hebt. En dat was een hele mooie, maar ook zware tijd. Ja. Ik bedoel, in die de proef tijd werd nog afgenomen in het opleidingscentrum? Ja, in het opleidingscentrum in Zoetermeer. En daar moest je dus 2 dagen koken. Dus 1 dag van de voorbereidingen en een dag het daadwerkelijke menu maken. En dat was waarin je eigenlijk alle technieken moet laten zien van waar je als vakman, als kok zijnde moet beheersen. En dat is een hele zware, maar ook een mooie proef geweest. Wat zou je zeggen tegen jouw zoon, Sven, als hij zegt, pa, die titel, die wil ik ook op mijn naam hebben? Ja, goed je best doen. En je moet blijven investeren in jezelf. Blijven investeren in je vak. Maar ik zeg ook belangrijk, wat ik tegen hem zeg, is je moet het wel mooi vinden. En dat is ons vak. Je moet met plezier werken en als alles vanuit binnen komt. Het moet vanuit je hart komen. Ja. En dan is het, en als je dat maar doet en dat maar volhoudt, en als je de kwaliteiten hebt, dan komt het vanzelf. Sven, zei jij en je vader 2 handen op 1 buik? Of zeg je van nee, ik merk toch wel dat ik met een bepaalde visie anders ben als mijn vader? Nou, dat is zeker al 2 handen op 1 buik, denk ik. Ik bedoel, ik ben van Rotterdam niet terug naar Limburg gekomen alleen voor mezelf. Dus dat je toch merkte van, toch wel een gevoel dat je thuis mist. Dat je toch wel, en ik denk ook wel dat ik in Rotterdam ook zat. Je belt toch wel om de week een keer hoe het daar is, hoe het in Limburg is, hoe het bij mij was. Ook over het vak praten. En ik denk, ik heb natuurlijk van wie ik het heb. Dat is natuurlijk logisch van wie ik het heb. En het kon niet anders gaan dan eigenlijk zo. Maar dat is niet helemaal waar, maar je hebt nog een zoon. Ja. Maar die is niet te vinden in de horeca. Nee, mijn jongere zoon die studeert, maar hij houdt wel van lekker eten. Dus, dat wel. Wat dat betreft toch wel. zou die hier goed bij passen. Ja. Als ik kijk naar de nieuwe generatie, en die staat eigenlijk naast jou. Otto, waarin zeg je, daarin zijn die mannen toch anders als wij? Nou, ik denk dat de huidige jeugd, moet je voor oppassen, denk ik, dat ze de klassieke basis, dat wordt wel eens vergeten. Want die heb jij hoog in het vaandel. Ja, dus wat ik vandaag ook eigenlijk gedaan heb, bijvoorbeeld het lamsvlees, is eigenlijk heel klassiek, heel puur, respect voor het product. En tegenwoordig, de jonge mensen, als je niet oppast, kunnen ze mooie schuimpjes, met allerlei poedertjes. Maar ze weten niet om een goed stuk vlees te braden of ze weten niet om een mooie vis uit te fileren en hoe je die bereidingen doet. En daar zit wel eens het gevaar in deze tijd. Ook natuurlijk omdat vroeger kwamen bij ons hele lammeren binnen en dat deed je als chef zelf uitbenen en dat deed je de jongens voor. Echt nog die ambacht. Ja, het ambacht. En tegenwoordig komt alles geportioneerd, kant en klaar, gevacuüm binnen als je niet uitkijkt. En dan mis je toch wel een beetje de affiniteit met het product. En daar vind ik een beetje gevaar in deze tijd. Een wijze les. Ja. Ik zeg iets, heel snel een reactie geven. Vlees of vis? Vis. Eigen restaurant of in loondienst? Eigen restaurant. Hoor je het? Ja. Aan de afwas of chef de partie? Chef de partie. Ja, toch wel hè? Kijk eens aan, dat antwoord was snel gegeven. Naar de toekomst. Wat is het meest mooie wat je nog zou kunnen bereiken? Allereerst zou ik graag de sterrengraad willen halen bij Château Sint-Gerlach. Dat is iets waar we toch al lang mee bezig zijn. Dus op vakgebied is het wel dat we daar graag naartoe willen werken. Met het complete team? Ja, een mooi team en het plaatje is dan compleet als we daar ook een ster hebben. Die straalt daarboven en dat verdient het ook. Dus, het zou toch wel echt wel een stukje bekroning zijn op het werk, wat jullie iedere dag leveren. Ja. Voor jou, de toekomst, waarvan zeg je daar richt ik al mijn pijlen op? Ja, dat is nu natuurlijk moeilijk. Ik ben nu nog in het chef de partie dan, rest van Bloek en Maastricht. Maar dus, als je mag dromen, je mag van mij dromen. Ja, dat is het. Je vroeg net een eigen zaak of een loondienst en je weet nooit hoe in de toekomst. Misschien kom je een mooie zaak tegen, misschien kom je, zoals mijn vader tegenkomen, kan je doorstromen in een hele mooie restaurant als chef. Als je mag dromen is het natuurlijk het allermooiste om een hele eigen zaak te hebben dat op jezelf runt, waar jij helemaal jouw ding kan doen.
Ik denk, als je echt mag dromen, is dat het natuurlijk. Maar Kijk, en ik weet nu al zeker dat de nodige support zeker aanwezig is voor jou. Dan werk ik hij heeft vandaag achter het scherm meer geholpen en dan dan werk is ik het- achter. Dan is het anders. En dan is het plaatje rond. Kijk, bij deze. Het is vastgelegd, hè? Bij deze, we zijn allemaal getuigen. Otto, ik wil jou ontzettend bedanken namens het complete team van Recepten van Topchefs. Het was een waar genoegen dat je hier wilde zijn en jij bedankt voor alle voorbereidingen. Ik hoop dat je het ook leuk vond om mee te kijken vandaag. ja, zeker een mooie ervaring, hoe dat allemaal gaat en te zien. Dus Is goed. dat is leuk. Dat was leuk om te doen inderdaad. We gaan weer terug naar Valkenburg. Absoluut. Alle goeds voor de toekomst. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel.